een dode vrouw die werd gevonden in Koewacht. Niet aangenomen worden door je accent. En er gebeurde meer in Zeeland deze week. Buitenlandse werknemers zijn onmisbaar geworden voor de Zeeuwse economie. Het gaat om zeker 7% van de Zeeuwse beroepsbevolking. En elk jaar groeit dat deel fix. Bij zorginstelling Tragel in Klingen begonnen ze 4 jaar terug met Spaanse zorgmedewerkers. Inmiddels werken er 25. Ben jij naar jouw ouders geweest? Met zaterdag. Abraham Sanchez is 33 jaar. Hij is een van de 25 Spaanse zorgmedewerkers die Tragel in dienst heeft. Hij werkt met veel plezier in Klingen, al mist hij thuis wel. Ja, natuurlijk. Je hebt gewoon twee leven. Maar zo is het. Het was mijn beslissing. En ze waren blij van mij. Bij mij, ja. Tragel begon 4 jaar geleden met het werven van personeel in Spanje. Daar zijn er meer zorgmedewerkers dan banen. Abraham vindt de zorg hier beter dan in zijn geboorteland. Ik moet met te veel cliënten samenwerken. Had ik gewoon geen tijd, geen aandacht, geen energie voor iedereen. Maar hier, Tragel, doet het goed. Tragel gaat verder met het werven van meer mensen zoals Abraham, zowel in binnen- als buitenland. Om het expats makkelijker te maken is er het Expat Center. Dat helpt met allerlei papieren bijvoorbeeld of het vinden van een huis. Eerst werkte dat centrum alleen in Zeeuws-Vlaanderen. Sinds begin dit jaar ook voor expats in de rest van Zeeland. Cheers. Een proost in Terneuzen op de expats van Zeeland. Naast Abraham ook de Italiaanse Francesca. Zij werkt sinds kort bij Douw en is blij met de hulp die ze kreeg van het Expat Center. For the medical insurance, which is a system completely different from the Italian, and now I'm still difficult to understand the system. Het expertcentrum ziet dat de vraag naar buitenlandse medewerkers enorm uiteenloopt. Van technisch geschoold personeel tot zorgmedewerkers. Zeeland is klein, maar wel heel divers met vele sectoren. En we zien dat de internationale werknemers echt toenemen. Dat is belangrijk. Kledingwinkel C&A vertrekt uit Middelburg. Het huurcontract van de winkel aan de Lange Delft loopt af en een ander bedrijf zou C&A overboden hebben. C&A zit al ruim 44 jaar in Middelburg. Zaterdag 29 juli is de winkel voor het laatst open. C&A gaat niet op zoek naar een ander pand in Middelburg en verwijst klanten naar de vestigingen in Vlissingen, Goes en Sluis. Volgens het bedrijf behouden werknemers hun baan. In juli vorig jaar sloot de winkel van C&A in Terneuzen. Daar zat het bedrijf meer dan 30 jaar. Discotheek El Toro in Goes zoekt een nieuwe baas. De exploitatie van de disco is over te nemen voor €340.000. Er moet daarnaast ook huur worden betaald, want het pand blijft van de huidige eigenaren. El Toro is al meer dan 50 jaar een begrip in het Zeeuwse uitgaansleven. El Toro blijft sowieso open tot er een nieuwe exploitant is gevonden. In Koewacht werd dinsdag een dode vrouw gevonden. Een toevallig gestopte buschauffeur vond het lichaam achter een gebouwtje aan de Emma-baan net buiten Koewacht. De politie gaat uit van een misdrijf en is een groot onderzoek gestart. Pas op donderdag zei de politie aanknopingspunten te hebben over de mogelijke identiteit van de vrouw. Maar nog altijd is niet bekendgemaakt waar ze vandaan komt, hoe oud ze is en hoe ze om het leven is gekomen. We kunnen van haar elementen vrijgeven. Maar de vraag is of dat ons wel of niet helpt in het onderzoek. Op dit moment kiezen wij ervoor om dat nog niet te doen. Dat zou op een later moment nog best wel kunnen. We zouden er zelfs voor kunnen kiezen om uiteindelijk foto's van haar vrij te geven. Maar wij proberen eerst op een andere manier haar identiteit te achterhalen. En daar focust nu het onderzoek zich op. Door het plaatsen van 2 lichtkranten hoopt de politie erachter te komen wat er eigenlijk gebeurd is hier in Koewacht. Ze doen een oproep aan getuigen. Daarom doen we een extra oproep de komende week, want die lichtkrant die staat er een week, van passanten die hier voorbij komen en die mogelijk iets gezien hebben wat niet in de haak is. Ze is dinsdag gevonden, maar misschien heeft ze er al een aantal dagen gelegen. Dus vandaar dat we proberen te kijken, de afgelopen week mensen die hier op routine voorbij komen, op weg naar werk of naar familie of whatever, om te kijken, heb je iets vreemds gezien? Het is dus niet bedoeld om de identiteit van de vrouw te achterhalen?
Nee, dat is nog een apart traject wat we aan het lopen zijn. Vandaag is er sectie op het lichaam van deze vrouw. Misschien dat we daardoor sneller de identiteit bijvoorbeeld kunnen achterhalen. We gaan bijvoorbeeld ook kijken of dat haar DNA in een databank zit. We gaan natuurlijk kijken naar haar vingerafdrukken. Maar goed, ze is overleden, dan is het met vingerafdrukken bijvoorbeeld allemaal al wat lastiger. Dus dat soort trajecten lopen we ook allemaal uit. Maar die sectie op dat lichaam zou ook kunnen uitwijzen wie zij is. Het afgelopen jaar hebben meer mensen zich gemeld bij het Antidiscriminatiebureau Zeeland dan het jaar ervoor. In totaal 162. Dinsdag was de dag tegen discriminatie. Toen spraken we met een van die melders, Robert-Jan Habig uit Terneuzen. Hij mocht op sollicitatiegesprek komen bij een Zeeuwse uitvaartorganisatie, had een leuk gesprek, maar werd afgewezen om een wel heel bijzondere reden. Hij zegt, ja, we gaan jou niet aannemen, want je hebt de Haagse accent. Nou, dat ken gewoon niet. Dit kent je absoluut niet. Een vriend van Robert-Jan attendeert hem erop dat hij een melding kan maken van het incident. En dat doet hij. Nou, ze zijn echt daarop zeer serieus, anti-discriminatielijn, hebben serieus brief geschreven naar ze. Die persoon die dat gezegd heeft tegen mij, die heeft ook op zijn flikken gekregen. Ook van een hogere hand van de uitvaartorganisatie waar hij werkte. Zijn wel zijn excuus aangeboden. Dat wel, dat ervaar ik. Maar ik vind het nergens omslaan. Goh, wat discriminatie gewoon. Robert-Jan, die al 17 jaar in Zeeuws-Vlaanderen woont, heeft zich goed aangepast aan zijn omgeving, vindt hij. Maar aan dat Haagse accent is weinig te doen. Ik ken niet. Ik blijf een Haagenees. Ja, en zo ben ik geboren. En zo is het. Ja, wat doe je eraan? Je kan niet veranderen als jij in Zeeland woont, in Friesland, en je komt hier naartoe en je kan je omschakelen. Ken je gewoon niet. Nog altijd heeft Robert-Jan geen baan gevonden die bij hem past. Al staat hij daar wel voor open. Als ik in de uitvaart een baan kan zoeken, ja, dan doe ik dat. Weet je hoe waarderend dat is voor iemand, een dierbare die overleden is. En je brengt die kist naar de laatste rustplaats voor jouw geliefde. En dat is heel speciaal. De meeste meldingen die binnenkwamen bij het bureau gaan over discriminatie op grond van ras, dus racisme. Maar hoe dat komt is eigenlijk niet te zeggen. Je kunt heel lastig, als je de cijfers goed bekijkt, zeggen van oh, daar zit het grootste probleem. Nee, het probleem zit overal in de samenleving. Op de arbeidsmarkt, door een organisatie, op straat, heel erg breed. Als je dat in gaat zoomen, dan zie je eigenlijk op alle levensdomeinen dat racisme steeds vaker wordt ervaren. Vooruitkijken, dat willen het Zeeuwse provinciebestuur en de zogenoemde stakeholders als het gaat om de Hedwiegepolder. De dijken zijn bijna helemaal afgegraven en na een 20 jaar lange strijd wordt het tijd om het nieuwe natuurgebied te gaan waarderen en ervan te genieten. Nu de graafmachines de dijk aan de Westerschelde van zowel de Prosper als het Hedwiegepolder hebben weggeknaagd, kan het water komen en gaan in wat eens een vruchtbaar landbouwgebied was. Het roept bij gedeputeerde Anita Pijperlink meerdere gevoelens op. Een goed gevoel met wat hier gaat gebeuren en wat hier aan het gebeuren is. De natuur die een stuk terugkrijgt van ons als mensen. De andere kant is natuurlijk, dit heeft een enorm traject gelopen. Daar hebben we heel wat mensen hebben daar pijn van en emotie van. En die begrijp ik, die respecteer ik ook enorm. En ik denk dat we als overheid toch ook echt wel hier lessen uit kunnen trekken. Maar op de vraag welk gevoel, ja, ik voel me hier altijd wel een beetje nietig als mens. Inwoners en belanghebbenden uit de buurt zijn omgedoopt tot stakeholders en meegenomen in het project. Dat was nodig, want hun eerste gevoel bij de voorgenomen ontpoldering druiste in tegen alles waar ze voor stonden. Eigenlijk gruwelijk. Het is een prachtig landbouwgebied, hele goede gronden. En we zijn natuurlijk in ons hart boer en daar verdienen we onze kost mee. En dat was ook ons werkgebied. En het is en blijft lastig als boer hier om zo'n mooi gebied weg te gaan. Maar het is wat het is. En het heeft geen zin meer om de nieuwe hectares natuur, die onderdeel worden van grenspark Groot Saafdingen, te vervloeken als een chemisch vergiftigde blubberbak. Kwestie van perspectief, zegt de gedeputeerde.
Ik snap inderdaad dat mensen die hier nooit blij mee zullen zijn, er zo naar kijken. Ja, vogels kun je niet interviewen, maar als je die zou interviewen, die zijn dolblij met die blubberbak. Want ja, daar zit het voedsel in, daar zit alles in wat zij nodig hebben om te floreren. En een kwestie van, zoals u wil, nuchter boerenverstand. De uitgestoken hand van de overheid is niet weggeslagen, maar aangepakt. De provincie Zeeland helpt ons daar best heel goed in. We hebben hele leuke projecten op de rol staan. We hebben een coöperatie opgericht met een aantal boeren voor onze streekproducten op de markt te zetten. En we proberen daar wat goeds uit te halen nu. We moeten echt vooruit. Op deze heuvel verrijst straks een radartoren en kunnen belangstellenden zelf een oordeel vormen over de nieuwe natuur. De stakeholders nemen de horeca voor de rekening. En daarmee is het grootste verdriet weggenomen. Maar het boerenhart huilt af en toe nog een klein beetje. Een klein beetje wel, ja. In de loop van dit jaar moeten alle graafwerkzaamheden afgerond zijn. Lange files donderdag op de A58, die al snel meer dan een uur vertraging opleverde voor automobilisten en vrachtwagens. Door een technische storing in de Vlakentunnel was de A58 tussen Schravenpolder en Ierseke in beide richtingen urenlang dicht. Het ging volgens Rijkswaterstaat om een storing aan de beeldsystemen van de tunnel. Vanuit een verkeerscentrale waren de beelden vanuit de Vlakentunnel niet zichtbaar, waardoor de tunnel dicht moest. Ook op de omleidingsroutes stonden flinke files. En er was die dag ook een storing in de Damtunnel onder de N57 bij Middelburg. Ook daar een technische storing, maar 1 rijstrook bleef open en dat werd vrijdag opgelost. In Kortgene is de politie een woning binnengevallen aan de Willem-Alexanderstraat. Voor zover bekend is daar niets bijzonders gevonden. Maar eerder op de avond werden mensen in dezelfde straat onwel. Er waren vermoedens over een drugslaboratorium in hetzelfde huizenblok. Waardoor de mensen dan wel onwel werden, is nog niet duidelijk. Sowieso gooi ik plastic in de container. Flessen. Ja, gewoon zoals het hoort. Ja, deze mensen weten hoe het moet, maar toch kampt Middelburg met een afvalprobleem. Het gaat om de ondergrondse containers voor plastic en metalen verpakkingen. Het blijkt dat Middelburgers er te veel ander afval bij gooien, waardoor het plastic afval nu telkens wordt afgekeurd. Een dure kostenpost, die kan oplopen tot ruim €33.000 per maand. Er wordt nog wel wat goedgekeurd, maar we zien dat het alleen maar slechter wordt. Dus we moeten er echt mee aan de slag. Volgens de gemeente gaat het deels mis door onwetendheid. Maar doordat de containers voor plastic gratis zijn, is het vermoeden ook dat sommige mensen bewust hun restafval in deze containers gooien. Door goed communiceren over de regels en meer controles hoopt de gemeente het tij alsnog te kunnen keren. Diergaarde Blijdorp heeft sinds een paar maanden een Zeeuwse inwoner. Een zeepaardje dat werd gevonden op het strand in Vlissingen overwintert in de Rotterdamse dierentuin. Mark de Boer van Blijdorp riep via Omroep Zeeland op om aangespoelde zeepaardjes in een boterhamzakje af te geven. Op het strand en in de branding gaan ze namelijk zeker dood. Een naam heeft hij niet, voldoende voedsel, water en plantjes wel. Dit zeepaardje spoelde in december aan in Vlissingen en werd daarna met spoed naar Blijdorp gebracht, waar hij samen met aangespoelde soortgenoten op krachten kan komen. Ze krijgen hier de tijd om bij te komen, om te groeien en dan gaan ze weer helemaal in goede conditie weer terug naar waar ze horen. Na hun verblijf in Blijdorp worden de zeepaardjes uitgezet in de Oosterschelde. Maar in de Oosterschelde is veel Japans bessenbier. Er zijn allerlei andere dingen onder water waar ze zich goed aan vast kunnen hechten. Daar is wat troebel, daar is vrij veel eten voor ze. Dus dat vinden ze perfect. Kosten nog moeite worden gespaard om de piepkleine beestjes te redden. En dat heeft een reden. Het lijkt erop dat het in Nederland goed gaat met de zeepaardjes, omdat we meer zien. Veel meer dan vroeger. Maar dat komt door de opwarming van de Noordzee. En dat is voor de zeepaardjes gunstig in dit gebied. Maar de plekken waar het al warm is in de wateren waar ze voorkomen, dus zeg maar van Marokko tot aan Spanje, en de Middellandse Zee, daar wordt het wel te warm. En daar gaat het waarschijnlijk slechter met ze. Dus ik denk dat ze gaan daar waarschijnlijk zo hard achteruit, dat dat niet kan compenseren met de vooruitgang hier. Dus ik denk dat ze er uiteindelijk slechter van worden van deze opwarming. Dus eigenlijk is het helemaal niet zo'n goed teken dat wij zo'n schattig zeepaardje op het strand vinden. Nee, het zijn een beetje klimaatvluchtelingen. En daarom is het van belang dat de aangespoelde zeepaardjes gered worden. Gooi ze vooral niet terug in de zee. Dit beestje moeten zich ergens aan kunnen vasthechten. Ja, en als je ze nu weer terug in de golf gooit, dan komen ze de volgende golf weer op het strand.
Dus dat gaat niet werken. Stel, ik loop over het strand en ik vind zo'n zeepaardje. Wat moet ik dan doen? Een plastic zakje meenemen van tevoren al, dat is al fijn. De mensen die met de hond gaan wandelen hebben vaak al een plastic zakje bij zich. Plastic zakje vullen met koud zeewater. Zeepaardje in het plastic zakje doen. Niet opwarmen, want ze houden helemaal niet van warmte. Te snel warm worden, kunnen ze heel slecht tegen. En dan Ecomare of Blijdorp bellen. Voor deze Vlissinger bleek dat levensreddend. Hij zal over een paar maanden weer terugkeren naar het Zeeuwse water. 2 kinderen zijn verantwoordelijk voor de ravage in basisschool De Vlieten in Wissekerke 2 weken geleden. Dat is vrijdag bekendgemaakt door de schoolbestuurder. De kinderen worden begeleid en de school is in gesprek met de ouders. Over de leeftijd en woonplaats van de 2 wordt expres niets bekendgemaakt. In de school werd ingebroken, er werden toetsenborden kapot gegooid, kasten leeggetrokken en er zat ecoline op de muren. Een man uit Amsterdam, die de kogels heeft geleverd waarmee de Vlissingse schoenmaker Johan Quist is vermoord, moet 2 jaar de cel in. De Amsterdammer had een account op Instagram om mensen munitie te verkopen. Zo kwam de verdachte van de moord op Quist bij hem terecht. Quist werd vorig jaar mei doodgeschoten in zijn winkel. 2 dagen later vermoordde dezelfde schutter 2 mensen bij een zorgboerderij in Alblasserdam. Op Quist wilde hij zijn wapen testen, heeft hij verklaard. De rechtszaak tegen hem begint over ruim een week. De klakson van de 82-jarige Honoré Kleemput uit Sas van Gent draait overuren. Zijn hond Evita heeft namelijk uitgevonden hoe de toeter werkt. En aangezien het hondje bijna overal mee naartoe gaat, krijg je dit soort taferelen. In Sas van Gent zou je deze toeter zomaar vaker gehoord kunnen hebben. Hondje Evita is namelijk nogal wat ongeduldig. Als zij te lang op haar baasje moet wachten, drukt ze gewoon de toeter in. Opschieten! De wachten duurt lang, hè? Wij zaten binnen. En zeggen een paar mensen, want wij hoorden het niet. Van wie is die auto daar? Want die hond die staat er te toeteren. Zodoende kwamen we erachter dat hij dat deed. En sindsdien gebeurde het meer. En dat werd opgemerkt en zelfs gefilmd. Op social media en op Dumpert is toeterende Eva honderden duizenden keren bekeken. Wat vindt u ervan dat uw hond zo bekend wordt? Nou, nee, niet zo interessant. Ik hou me liever op de achtergrond. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.